Yo, kijkers van IMT. Vandaag ben ik weer samen met Mark. Met een Hallo. Potje Rocket Sunday. Wat? Potje Rocket Het gaat al goed deze episode, zeg. Nou, we zijn nog niet eens... Een potje Rocket Sunday? Een Rocket Sunday? Wat? De freaking flip over de hek, ben ik allemaal lullen. Ik heb geen idee, maar... doe dat vaker. En we spelen weer tegen dezelfde enemy, zelfs als vorige week. Eigenlijk wel, ja. Oké, daar scoorde ik wel heel makkelijk. En ik weet niet waarom, man. Iemand is buiten nu al bezig met iets van... Ik weet niet wat het is. Maar het klinkt als... Ik denk van, wat dan? En ja, ik heb nog steeds zoveel energie als vorige week. Moet je gewoon achter elkaar opnemen. Rustig. Wat de... Wat ben ik met ze aan het doen, jongen? I have no idea. Dat hun is uit elkaar zijn gaan rijden, heb ik hem dus zo makkelijk erin kunnen wippen. Nou, daar hebben we alleen wel profijt van. Bij Carpet Ride. Oké, volgens mij moet ik stoppen. Volgens mij is dit al heel vaag. Moet je kijken. Kom, er gewoon eentje AFK. Ook dat. V9 Brad. Versie 9 Brad. Patty ja. Brad. Wow. It's a flying girl. Doe dat maar nooit meer. Dat was niet goed voor mijn oren. En dat was heel zuiver ook. Totaal geen voice cracks er tussendoor, helemaal niet. Ik denk dat mijn zangkunsten zuiver zijn. Ja, dat oké. Dat oké. Goed Nederlands, by the way, maar oké. Ik weet niet wat het is, maar deze episode gaat echt perfect. Ik zie het dan weer voor me dat het gelijk weer overal raar bent breken. Zo, volgens mij ging ik gewoon echt... Nee, dat ging mijn koplamp van mijn auto. Ik sprong gewoon spontaan te knipperen zo. Bedankt dat je me nog even een kusje wou geven, maar ik hoef het niet. I like you. Laughs. No homo. dat is niet meer leuk. Echt, vorige match, of van de vorige week had ik veel meer punten dan jou, maar nu heb je veel meer punten dan mij. Volgens mij begin je weer op dreef te raken, dus ga zo door. Nou, ik ben nog net niet geboeid om te leren hoe ik meer punten dan jou moet halen. Oké, die zin was al heel vaag. Dubbele ontkenning volgens mij of zoiets. Ja, dubbele ontkenning. Is dat dan gewoon geen ontkenning zijnde meer? Die geval? Iets? Eentje heeft de ding verlaten. Dus ik denk dat die andere zo dadelijk ook boven gaat. Dan hebben we een hele korte match. Dat zeker. Dat is jou weer met renderen. Denk ik. Ik weet het eigenlijk niet, bang, kijk. Nee, is er eentje bijgekomen. Daar gaat de pret. Ik wil wel het complete pretpakket hebben hoor, anders ga ik niet akkoord. Maar wat is het pretpakket? Kom je weer niet uit je horen? Nou, ik miste de bal, dus opeens kwam er Net zo'n aal. Als dat zo leuk, als je honden in zijn mond hebt, dan moet hij net stroom gaan geven. Dat is wel een vieze sadist, hè. Wauw, fuck you, teammate. Die gozer is nu geliefd. Die gozer is nog niet eens 1 minuut in een game. En denkt nu zo van, wauw, fuck you, teammate. Ja, dus die heeft er helemaal geen zin in. Nou, dan krijgt hij in ieder geval geen punten. Dat scheelt. Wow. Dat zag ik niet aankomen. Ik zelf ook niet. Ik wil ook die enemy wegtikken. Ik wilde dit gaan doen. Oh, ik zie het al. Die teammate die doet gewoon helemaal niks meer. All Hunter Unarmed. R. Waar staat die R eigenlijk voor? Ido, weet jij dat? Wat heb je het dan over? Over die naam van All Hunter. Oh, voor mij is dat iets van trademark. Iets van Amerikaans of zo is het volgens mij. Dat kan. Of registered of zoiets. Never mind. Je heeft in ieder geval iets te maken met bedrijfsvoering. Ik ben niet helemaal blij met deze bal.
Nee, hij is naar rond, hè. Dat is het probleem. Dat is het gehele probleem, juist. Als het nou een vierkante bal was, die rolde niet zo makkelijk weg. Je bedoelt dus de dobbelsteenfunctie in Rocket League. Nee, oh, het is dat geen dobbelsteen. Het is gewoon een kubus. I do not give so much of a shit. Wat? Nee, ik hoef je shit niet. En dan gaat weer de fucking enemies teammate. Again? There is also again a lever. Lever? Wat? Nou, ik kan in ieder geval één ding zeggen. Deze match is in ieder geval wel heel gunstig voor ons. Dan krijgen we in ieder geval meer XP. En ik kwam me op, sinds ik op school zit, begin ik veel meer Engels te praten. Misschien komt het omdat de meeste lessen bij jou in Engels zijn. Alle lessen zijn in het Engels. Ja, en bij mij is alleen Engels in het Engels. Maar ja, hoe zou dat toch kunnen? Ik heb een Nederlandse opleiding volgt. Ja, ik volg ook een Nederlandse opleiding, maar het wordt in het Engels gegeven. Maar ja, dat is echt zoiets, Engels, echt zoiets als je Nederlands les in het Engels gaat volgen. Ja, nou ja. Of dat je naar de McDonald's gaat om alleen salade te eten. Hé, hey, het kan. Ja, het kan. Maar het is net iets wat niet echt bij elkaar past. What the fuck? Echt zo van, zou ik hem aanraken? Nee. En opeens die teammate, of de enemy. Do it again. Zo van, nope. It helps us. Nog een beetje aanmoedigen, wat voor klootzak ben ik dan, hè? Ja. Nee, geen sorry. Zou ik binnenkort dan ook een keer Fortnite gaan spelen op het kanaal? Please, nee. De hype is er zo wat uit. Ja, precies. Dan begin ik dus met de hype. Kun je zien hoe lang ik onder een steen geleefd heb? Volgens mij heb ik het maar Fortnite maar een aantal keren gespeeld, maar niet echt zo'n bepaalde game van... Ja, ik vind het spel wel leuk, maar ik heb er geen tijd voor om het elke leren. Ja, dat heb je, hè. Als je op zo'n hoge school zit als die van jou. HBO? Ja, bij mij is het toch nog het MBO en dat is nog wel heel anders. Dat niveauverschil is echt enorm groot. Ja, en dat merk ik. Ik dacht echt in het begin, toen van MBO naar HBO ging, echt van... Oh, die overstap. Wat stel dat voor? Maar gewoon echt dat verschil was zo humongous. Echt ja, ik dacht, ziek groot verschil. Ik dacht eerder ook zo van... Oh, tussen het MBO en HBO zou het toch niet veel verschil zitten. Op het HBO ging zitten. En ik denk van... Nou, het grootste verschil tussen MBO en HBO is... Op HBO word je gewoon afgekeurd op documentatie. En op je verslag. Maakt niet uit hoe goed jouw project is. Je wordt afgeslacht op jou, gewoon letterlijk op je verslag. Wat op je verslag? Op je geslacht. Zijn ze seksistisch? Dat zou niet goed zijn. Nee, hè? In wat voor tijd leef jij dan? 1800? 1700? Tweede Wereldoorlog. Nou, daarvoor was het meer dat mannen veel meer recht hadden op, dan vrouwen, maar oké. Okay. Dat is wat ik ervan weet. We buigen een beetje af. Ja, oké. Okay. In ieder geval, niet te abonneren, niet te liken. Tot de volgende keer. En natuurlijk niet te delen.